либо одиннадцатым номером Ян Ван Дейнсен. Вот, так сказать, сегодняшний состав Фейнорда, который получил сейчас право на угловой и с правого фланга своей атаки. Хозяева поля будут подавать угловой. У мяча Пьер Вермюлен. Подает. Закрутил мяч хорошо. Чувак за головой выбивает мяч из штрафной. Не удалось пройти соперника Вермюлену. Кипиани. Передача на Шенгеле. Успеет Шенгеле? Нет, не успел Шенгеле к мячу. Ван Нотен, капитан Фейнорда. Затем точная передача, передача Путингу. Нарушение правил. Хозяева поля будут бить штрафной. Op scherp kennelijk staan. Zie je ook het spelletje tijdwinst. Dat Dynamo daar probeerde te spelen. Notte vraagt, wat doen we? Het is van ver af. Van Dijnsen. Toch maar schieten. Hard genoeg. Hoekschop. Harde knal van Jan van Dijnsen. Waarop Schwanatze wat problemen heeft. Вермюлен остановился, чуть-чуть задержался, подключил к атаке Ивана Нильсена, футболиста линии обороны. Снова Нотен, передача Ван Тилу, пас в штрафную, мяч у Тбилисов и сильным ударом к центру посылает. Снова владели хозяева поля мячом и снова начинает Ван Мюлен атаку, выходит Габелия и кулаком подбивает мяч и штраф. Там игра на вратаря. И вот Хинчагашвили после свистка судьи оттолкнул соперника, и первая желтая карточка в этом матче получил предупреждение. Мяч выбит за боковую линию, тбилисцы будут сбрасывать аут. Тавадзе сыграл на Кибьяне. Кибьяни великолепно выводит на удар. Шенгеле, удар по ротам. Гол! Но судья не фиксирует этого гола, так как считает, что Шенгеле находился в положении вне игры. Ну, согласимся с судьей, но согласимся. Радостная для Фейенорда после при счете 2-0. Вот он, Нильсен, сейчас мячом. О нем я говорю. Вот опасно атакует Нильсен. Удар по ротам. Нильсен. Вот это первый прицельный удар, как раз я говорил о Нильсене, и Нильсен вот хорошо прошел соперников, приблизился и издали нанес сильнейший удар, но Габелия был на чеку и в красивом прыжке парировал мяч на Кипиани. Еще один угловой. Мяч подан, опасное положение. Вот это была реальнейшая возможность у ворот Динамо. Минута первой половины встречи. Но там с мячом. Вот опасно сейчас атакует. Удинг по штрафную. Вот сейчас удар по ротовски. Но если бы даже мяч попал в ворота, все равно было зафиксировано положение вне игры. Но много хлопот доставил Гуцаев футболистам линии обороны Фейенорда в первом матче в Тбилиси. Да и сегодня, думаю, что он играет довольно активно, быстро и в быстроте переигрывает соперника. Вот атака Фейенорда. Что же там? По-моему, по собственной инициативе упал Ван Дейнсен. Но судья считает, что нарушил правила Сванадзе. Согласимся с судьей. Фейенорд будет бить штрафной. Мяч послан в штрафную площадку Динамо с Тбилиси. Оттуда сами футболисты Фейенорда выбивают. Затем пас Гуцаеву. Путинг начинает атаку. Чивадзе сегодня очень аккуратно играет в обороне. Лишь один раз он подключился в первой половине встречи к атаке, да это и понятно. Сегодня главное отстоять неприкосновенность или, во всяком случае, отстоять максимально лучше свои ворота от атак Фейенорда. Вот
пас в штрафную. Чивадзе снова выбивает мяч из штрафной. Затем Ван Дайк идет. И снова все футболисты, кроме вратаря, на половине динамовцев сбились. Правда, столкнулись тут два футболиста Фейенорда друг с другом. Это, как видите, 10 номер Ян Петерс. И кто же второй? Фейенорда на эту передачу. Вот видите руководство тренера Фейенорда рядом с Нотеном, капитаном Фейенорда. Ну, он дает последние указания, то есть последние в смысле к этому моменту, так как матч остановлен. Руководство Фейенорда снова, матч остановлен, Вацлав Ежик. Нилсен. Нотен. Нилсен. Фейенорд атакует 5-6. Вот сейчас 7 футболистов Фейенорда в атаке. Чивадзе выбивает мяч из штрафной. Затем Шенгелия. Перебросить надо было через защитника. И тогда Гуцаев хорошо выходил к воротам Фейенорда. Вейнстекерс начал атаку угловой у ворот динамовцев Тбилиси. Если время не добавлено судьей Францем Вёрером, то вот скоро пойдет последняя 45-я минута первой половины встречи. Рене Нотан подает. Выбегает за Белье. Удар. Гол. Вот так был подан мяч. Рене Нотан подает мяч. Габелия покидает неосмотрительно, я считаю, ворота в такое время, то надо овладеть мячом. И шестой номер хозяев поля. В двух матчах Фейенорд, сейчас счет уже 3-1. И, естественно, так сказать, с большим азартом, большим накалом, большим стремлением к победе будут идти вперед. Фейенорд упускает еще одну возможность забить мяч в ворота динамовцев Тбилиси. И все тот же рослый Карл Боуэн был на острие атаки. Правда? Петров Ван Нилсен, genomen wegens buitenspelling, de derde minuut van de tweede helft. In eerste instantie doorgekomen door Bouwens. Notten. Van Til. Wijnstekers, komt door, komt dus niet door. Countermogelijkheid via Kipiani. Van Til hield dat tegen. Budding, goede beweging. Van Dijnsen, linkervoet is klaar. Shengelia. Vermeulen onderbrak. En correct. Van Dijnsen. Wijnstekers. Van Dijnsen. Heeft een beetje een linkervoet natuurlijk. Vandaar dat hij zo moeilijk ging dringen. En vastgezet werd. Kipiani. Bal buiten. Costava gooit. Notte. Van Til. Budding was de bedoeling. Brart. Budding lukt dus toch. Nou, Bouwens weer. Vermeulen komt te laat. Wijnstekers. Van Dreinzen. Het zijn natuurlijk ook nauwelijks dankbare ballen waar Peters achteraan moet. Die gaat hij dan ook maar zelf door, zijn eigen kopbal. Notte. Overtreding, strafschop. Oei, oei.
belooft een aardig scenario. Als ook dit lukt, dan is dat na de 43e minuut in de eerste helft 1-0. 12e minuut tweede helft. Je mag toch aannemen 2-0. Abelia lijkt te vragen, welke kant zal hij schieten? Informeer er nog even voor alle zekerheid. Notten. Ja, kies de andere hoek en kies raad. René Notten brengt de stand op 2-0 met een Feyenoord genomen strafschop. En gaat er recht af op het publiek. Laat je horen, wij hebben jullie nodig op zoek naar het derde doelpunt. Een goed spelende Notten, hier terecht de waardering ook voor het doelpunt uit die strafschop. Kipiani. Hier. Missen van Wijnstekers en een blessure bij hem. Een heel krap werk van Sulek Felici. En dan is daar Notte, opnieuw Notte, die redding brengt. Dat was een heel moeilijk moment voor Feyenoord achterin. Redding vanuit Blinker Notte. Peters bij de paal. Hoekschop. Feyenoord heeft dan toch successen gehad met die hoekschoppen via Bouwens, maar nu een andere. Teruggelegd op Notte. Nieuwe hoekschop. Feyenoord had succes met Bouwens bij de eerste paal. Daar komt toch ook het eerste doelpunt. Kort voor het einde van de eerste speelhelft. Nu even een andere uitvoering. Verrassend staat bijvoorbeeld nu ook Van Dijnse vrij. Op de rand van het strafschopgebied, nu niet meer. Vandaar dat verleggen door Notte. Bij die eerste paal opnieuw gelegd. Abelia, Vermeulen, Abelia, Kipiani. Wijnstekers en alleen Abelia. Duwen van Brak was het even om in balbezit te geraken, maar ik ben niet gezien. Nielsen. Brak. Peters, Bouwens. Er wordt ook een stuk beter gespeeld dan in de eerste helft. Toen alleen inzet, nu inzet en goed voetbal vaak. Nielsen. En Notte blijft veel zien, al heeft hij hier een te moeilijke bal voor Budding. Ja, Budding had er zelf heen moeten gaan. Het stond een beetje te dromen naar die kant, Bouwens niet. Dan maakt hij dan wel een overtreding, Bouwens. Slim, goed genomen, vrije trap. Doelpunt ook. Oh, wat kan dat in vredesnaam geweest zijn waarom hij dit doelpunt af zou keuren? Dit is gewoon een slim genomen vrije trap, buitenspel wordt er gezegd. Nou, kun je het hier zien? Kun je het niet zien? Ja, wel aan het appel. Het valt niet te controleren, want het totale overzicht ontbrak. Van Dijnse, Van Til, dan gaat Wijnstekers op rechts. Van Til laat hem links liggen. Brak, Vermeulen. Overtreding, en een kostbare overtreding. Wurder heeft moeite om alles goed te volgen. Hij ziet het wel, maar dit is toch een hele smerige gewoon. En een wissel komt nu. Vermeulen blijkt niet zodanig geraakt dat hij naar de kant hoeft. De geplande wissel met Budding kan plaatsvinden. Carlo De Leeuw komt erin. Budding gaat eruit. 23e minuut, tweede helft. Nielsen, Wijnstekers. Van Til. Peters, Notten,
tegen Peters op. Cengelia met Nielsen. Hij kan. Ja, hij kan veel. Het gaat toch hard. Die de Poolse linksbuiten. De Leeuw. Motten. Komt de Leeuw er nog? Ja, dus. Maar dan is er niemand aan die zijkant. Vermoeidheid begint wat toe te slaan. Vallen wat ruimtes. Er vallen wat gaten. Cengelia. Nou. Werd hij niet aangetikt door Nielsen? Kipiani dacht van wel. Wurrer zegt nee, niks aan de hand. En Cengelia weet het wel zeker. Kilashvili komt erin. En Svanatse gaat eruit. Bij het trap van Givatse. Cengelia buitenspel. Opnieuw buitenspel. Hoe zeker ook terug. Dat is toch de derde keer. Ja, mag niet. Dat is heel begrijpelijk wat hij doet eigenlijk. Tot drie keer aan toe. En hij was er zo vaak zelf bij betrokken, Cengelia. Peters. Vloert door Givatse. Cengelia, nu de vierde keer. Nu in ieder geval niet buitenspel. En hij gaat hard, ontzettend hard. En nu Rob van Eindelijk. Uitrap van Gaberia. Hier Peter Peterson in beeld. Peterson is erin gekomen. 10 minuten voor het einde van de wedstrijd als vervanger voor Nielsen. Loopt natuurlijk voorin. Krijgt hier onmiddellijk balbezit. En Peters kan doorgaan, overtreding. Voordeelregel. Voordeelregel nadat die overtreding werd gemaakt ten opzichte van Peter Peterson. De vervanger van Nielsen. Nielsen zelf geblesseerd aan de kant gegaan. Probeerde het nog even voorin ook, want het is nu tijd om voorin te verschijnen, Nielsen. Dat ging niet. Peterson kwam erin. Dit was zijn eerste activiteit. Bart Motten. Ook nog een persoonlijke winst halen uit het duel met Kipiani. Nee, dat durfde hij toch niet aan, Motten. De Leeuw. Motten. Wijnstekers vrij. En Vermeulen komt maar niet in het stuk voor. Cengelia gaat precies op tijd weer. Zou het hem nu eindelijk lukken? Die 24-jarige buitenspeler die al veel pech heeft gehad. Wel heeft gescoord. Nee, het lukt hem nu dus ook niet. Maar steeds werd hij dan weer afgefloten. Nog 5 minuten. Wim van Til. Wijnstekers. Bouwens voor, Peters voor. Overtreding Bart, dat mag allemaal. Ja, de man is de man op nabij, Cengelia, terecht. Ondijnse, Motten. Van Til. Van Dijnsen. Lukt het nog in deze zeer boeiende Europacup wedstrijd, deze halve finale, lukt het nog voor Feyenoord? Inzet in de eerste helft, scoren in de eerste helft, inzetten en redelijk goed voetbal ook in de tweede helft van Feyenoord. Nu is het alle hens aan dek en kijken of het ook met geluk nog een beetje lukt. Weer een vrije trap tegen Van Til, duwen. Ingooi Dynamo. En dat geeft weer die winst door de wandeling. Costava, Cengelia, Kipiani, Wijnstekers. Van Dijnse, eerder Kipiani. Vrije trap tegen Van Dijnsen.
In 2 minuten moet Feyenoord beslissen over de vraag of er alsnog een verlenging komt. Want die 2 minuten resteren op dit moment nog. Vermeulen, Bracht. Ja, en nu 3 man op rij staan er hoor. Ingooi Feyenoord. Van Dijnsen komt. Vermeulen is dichterbij en veiliger. Peterson, Notten, te veel gevraagd. Van René Notten om ook dat nog even te doen. Laatste minuut van de wedstrijd. Althans wanneer de stand zo blijft. Van Dijnsen. En Peters, waarom doe je het? Oh, hij wordt gered door Costava. Betekent in ieder geval dat Gaberia het tijd erbij kan trekken. En dan nu fluit Wörer af. Met Lotte die nog even verbaasd moet kijken omdat hij opzij werd gezet. Dynamo Tbilisi is finalist. Terecht, want de eerste wedstrijd was beter in Tbilisi. Deze wedstrijd heeft Feyenoord goed gespeeld. Op inzet, op karakter is het 2-0 geworden voor Feyenoord. Maar de marge van 14 dagen geleden was te groot. Dynamo Tbilisi gaat over. Feyenoord verplicht in ieder geval het publiek aan zich door een zeer spannende tweede wedstrijd te verzorgen.